Goedemorgen allemaal. Hartelijk dank voor de uitnodiging om hier iets te komen vertellen over het geologisch perspectief van de Maas. Ik zal even kijken. Dit is mijn startdia, een prachtige dia, genomen bij archeologisch onderzoek langs de Maas. En daar ga ik jullie straks kort wat meer over vertellen. Pieter gaf het net al aan, landschapsgeschiedenis, daar gaat het inderdaad om. Ik zal hier een korte inleiding geven, voor zover dat in de hele korte tijd die ik heb gaat lukken. Veel kennis van de Maas hebben we eigenlijk opgedaan, met name bij grootschalige onderzoeken, geologische onderzoeken, maar niet in de laatste plaats ook bij de diverse projecten die op dit moment voor de Maas worden uitgevoerd. En we hebben het dan over hoogwaterveiligheid, we hebben het over grondstofwinning, grindwinning en samen daarmee ook natuurontwikkeling. En u ziet hier een aantal voorbeelden van dit soort projecten die op dit moment en in de afgelopen pakweg 10 jaar zijn uitgevoerd in het kader van de Maaswerken. We zien de gebiedsontwikkeling Ooiwansum linksboven. We zien de aanleg van de hoogwatergeul bij Wel-Aaien aan de rechterzijde. En linksonder ziet u een voorbeeldje uit Eelen-Weert aan de Vlaamse zijde van de Maas. Maar wat is de Maas eigenlijk? Het is natuurlijk een grote rivier. En die grote rivier, zoals we hem hier nu bij Maaseik kennen, of bij Maastricht, of verder stroomafwaarts bij Venlo en bij Boxmeer, die heeft natuurlijk een heel achterland. En eigenlijk moet je ook even uitzoomen naar het grote plaatje om te begrijpen wat de Maas in de loop der tijd heeft gedaan. Wat is de geologie van de Maas? Hoe ontstaat die rivier? Waar komt haar dynamiek vandaan? En vandaar het stroomgebied van de Maas. Het drainagegebied is ongeveer 33.000 vierkante kilometer en gaat eigenlijk door 4 grote geologisch-landschappelijke eenheden gaat die heen. En het eerste plaatje wat u onderin ziet, dat is de Maas bij het plateau van Langres, zeg maar het kalksteenplateau waar de Maas ontspringt. En dan spreken we ook van de Bovenmaas. De Middenmaas, dat is eigenlijk het moment waarop de Maas bij Charleville-Mézières de Franse Ardennen binnenkomt. Daarvan ziet u hier ook 2 plaatjes. De Ardennen zijn een heel oud gebergtemassief. Dat gebergtemassief komt in de loop der tijd, in geologische tijd, komt dat omhoog. En de Maas, die was er toen al voordat het landschap omhoog kwam. En die heeft zich altijd, dankzij de grote hoeveelheid water die door de rivier gaat, kunnen insnijden in dat landschap. En om die reden zien we ook in de Middenmaas, het Middenmaasdeel, zien we dus een ingesneden rivier met hoge wanden aan beide zijden van de rivier. Uiteindelijk komen we ongeveer ter hoogte van Luik-Maastricht. Dan verlaat de Maas de Ardennen, de Belgische Ardennen in dat geval. En komt dan eigenlijk in een soort grootschalige puinwaaier terecht die de Maas in de loop der tijd, geologische tijd bedoel ik dan, heeft afgezet. En dan hebben we het echt over de afgelopen 2,3 miljoen jaar, wat we dan in geologische termen het kwartier noemen. Eigenlijk hebben we nog oudere terrassen, die gaan tot zelfs 30 miljoen jaar terug. Maar voor nu volstaat het om even aan te geven dat bij Maastricht de Maas dus ook weer een aantal terrassen heeft gevormd door de insnijding in die grootschalige puinwaaier of puinkegel van het sediment wat de Maas heeft achtergelaten na met name de ijstijden. Gaan we dan nog verder naar beneden, en dat is dan eigenlijk het allerlaatste deel van de Maas, wat hier eigenlijk nauwelijks meer aan bod zal komen waarschijnlijk. Dan hebben we het over de Getijdenmaas, het stukje in de Nederlandse rivierdelta waar de Maas eigenlijk onder invloed staat van zeespiegelbewegingen, die ook in de afgelopen 2,3 miljoen jaar gestegen en gedaald zijn. De zeespiegel tijdens ijstijden staat hij 120 meter lager en tijdens de huidige warme tijd staat die zeespiegel waar hij nu staat. En dan staat hij 120 meter hoger. En dat heeft natuurlijk nogal wat gevolgen voor hoe een rivier zich met name stroomafwaarts gedraagt. Daar zullen we hier echter voor uiteindelijk de huidige loop van de Maas wat minder last van hebben. Ja, wat is de Maas dan eigenlijk? Eigenlijk moet je de Maas zien als een grote transportband. Wat komt er naar beneden? Nou, natuurlijk water, daarvoor is het een rivier. Maar wat komt er ook mee naar beneden? Dat is het sediment wat de Maas afvoert. En dan denken we dus aan grind, aan zand, grof zand soms, fijn zand. En we denken aan klei en bijvoorbeeld ook verspoelde lus. We kennen allemaal de beelden van het hoogwater van vorig jaar. Als de Maas zich dan terugtrekt, dan ligt er een grote hoeveelheid modder in de straten.
En die modder die wordt normaal gesproken gewoon afgevoerd door de Maas richting de Nederlandse rivierdelta. Maar de Maas is een transportband van water en sediment. Dus normaal gesproken kan de Maas zich insnijden bovenstrooms. Heb je echter heel veel aanbod van met name grind en zand, dan zal de Maas misschien zijn bedding ophogen. Dat gebeurt tijdens de ijstijden. Is het aanbod van water relatief hoog en is het aanbod van sediment relatief laag, dan kan een rivier zich insnijden. En dat gedrag dat hangt samen met name de grootschalige bewegingen. De bewegingen in de aardkorsten, daar zal ik straks even op terugkomen. Kijken we dan even naar het lengteprofiel van de Maas. We hebben natuurlijk water en we hebben sediment, zand, grind en dat soort zaken. Een rivier heeft energie nodig om al dat materiaal naar beneden te vervoeren. Nou, de zwaartekracht is natuurlijk het grootste middel om dat te doen. En om u even te laten zien wat de Maas dan uiteindelijk is, heb ik hier eigenlijk een lengteprofiel aangegeven van de Maas. In de 4 gebieden die ik daar straks genoemd heb, dus voor het bovenste deel, de bovenmaas in het Kalksteenplateau, dan de Ardennen, dat is eigenlijk het middelste deel. En dan ziet u ook dat er verschillende zijrivieren komen erbij, de Ourthe, de Semois, de Amblève natuurlijk, de Samber. Al die rivieren die voegen hun water toe aan de Maas. En het feit dat er zoveel rivieren zijn in de Ardennen heeft natuurlijk te maken met het grote relief in het gebied. Al dat water wat in de Ardennen valt, dat moet op enig moment naar beneden. En dat gaat dan via de zijrivieren, komt dat in de hoofdrivier terecht. Hoe steiler zo'n verhanglijn is, want u ziet op de onderste as ziet u de afstand staan. En op de verticale as ziet u eigenlijk de hoogte ten opzichte van NAP of TAW, zo u wilt. Dat bepaalt eigenlijk de energie die een rivier heeft om sediment af te voeren. En dan het uiteindelijke profiel van de Maas, dat is die mooie kromme die u daar onderin ziet. Ik kan hem even aanwijzen. Ik begin helemaal links bij de as, daar ziet u het rode puntje. En daar gaat de Maas zo naar beneden. Dat is eigenlijk een soort van evenwichtsprofiel van de Maas. De Maas streeft altijd naar een dynamisch evenwicht in relatie met de aanbod van sediment, de aanbod van water en stroomafwaarts ook de zeespiegel. Maar wij hebben het hier vooral over het stroomopwaartse deel, dus ik ga het vooral over water en sediment hebben. Dan hier ziet u een curve in blauw. Nu is het eigenlijk de gemiddelde afvoer per jaar. En u ziet dat die afvoer per jaar fors toeneemt in de Ardennen. Dus het Maas heeft in de Ardennen wat meer energie om sediment en om water af te voeren. En die curve die vlakt wat af op het moment dat hij in het Nederlandse gebied terechtkomt en uiteindelijk zee bereikt. En dat is het blauwe balkje wat u helemaal rechts op de afbeelding ziet. Dus we zien een Maas die eigenlijk in mooi evenwicht is met al die verschillende krachten. En die verschillende externe factoren, met name de aanbod van neerslag, de aanbod van sediment, dat hangt natuurlijk heel sterk samen met het huidige klimaat. Hebben we een ijstijdklimaat, dan hebben we heel veel aanbod van sediment, heel veel aanbod van grind en van zand, omdat de vegetatie dan niet meer bestaat in het achterland. Op het moment dat we overgaan van een ijstijd naar een huidige warme tijd, dat is het Holoceen, zoals we dat noemen in geologische termen, dan staat er overal vegetatie in het drainagegebied. Dan is de hoeveelheid neerslag wordt overigens wel hoger, omdat er meer vocht in de lucht kan zitten. Maar er is ook meer water wat uiteindelijk de rivier kan bereiken. En ook de regelmatigheid van de afvoer is dan beter dan bijvoorbeeld tijdens een ijstijd als je een smeltwaterperiode in de lente alleen hebt. Dus er zijn allerlei externe factoren die het gedrag van de Maas ten opzichte van een bepalen. We gaan even inzoomen nu op het rood omkaderde deel, dat is de benedenmaas. En dan ga ik het met name over de grensmaas en de zandmaas hebben. Ik gaf al aan, de Maas is een regenrivier. De gemiddelde jaarlijkse afvoer is 350 kub per seconde. Maar we kennen natuurlijk allemaal perioden waarin het anders is. Het jaar 1976, dat was een jaar met heel veel droogte. En toen voerde de Maas bijna 0 kub per seconde af, gemiddeld. Dus toen stond hij ongeveer vrijwel droog. En dan moet je zich voorstellen dat in 1976 de stuwen al aanwezig waren. Dus dat betekent eigenlijk dat in een natuurlijke situatie, in een Maas die ongestuwd zou zijn, dus in het verre verleden, voordat de mens ingreep, zal die Maas ook veel regelmatiger heeft die droog gestaan, omdat de Maas toen vrij kon afstromen naar zee, zonder dat er stuwen waren om de Maas bevaarbaar te houden.
Dat is iets om over na te denken als je ook denkt in termen van landschapsgeschiedenis en in termen van antropogene beïnvloeding van een rivier. Hè. De stuwen zijn in dat opzicht natuurlijk niet voor niks geplaatst om met name de drinkwatervoorziening op peil te houden en ook natuurlijk de transportvoorzieningen op peil te houden. Nou, we kennen natuurlijk ook de hoogwaterperiode, het werd net al even genoemd, tot en met zelfs catastrofale overstromingen. De hoogste afvoer van de Maas is vorig jaar gemeten, in juli 2021. En de datum is trouwens 16 juli, niet 15 juli, 3260 kub per seconde. En om je even voor te stellen, dat is eigenlijk meer de gemiddelde afvoer van de Rijn, die in dat geval, wat natuurlijk een veel grotere rivier is, in dit geval door de Maas naar beneden kwam. Het is in het hele verre verleden misschien nog erger geweest. Er zijn schattingen dat rond 1643 3600 kub per seconde door de Maas is gegaan. Dat is echt een catastrofale overstroming geweest, waar heel veel historische bronnen van zijn. Dus het kan allemaal nog erger. Hè? Dat zagen we gisteravond in de lezing ook allemaal. Het kan erger. En we moeten daar misschien ook op voorbereid zijn voor de toekomst. We focussen ons even dus op de benedenmaas. En ik heb één ding nog niet genoemd, dat is de factor tektoniek. Dat is voor velen van u een lastige term. Dat betekent eigenlijk vooral het spel van de verschuivende aardplaten, dat wordt tektoniek genoemd. En dat kun je samenvatten als het gedrag van de Maas in delen van het landschap die ofwel stijgen, omhoog komen, dat zijn de horsten, ofwel delen die dalen en dat zijn de slenken. Ik loop ze even kort langs. Bijvoorbeeld het Kempenblok, dat is eigenlijk tussen ongeveer Maastricht en tussen Luik en Sittard. Dat is een stuk van het gebied wat omhoog komt en waar de Maas eigenlijk gedwongen wordt om in te snijden om dat evenwichtprofiel te bereiken, wat ik daar straks noemde. Dus op het moment dat het landschap omhoog gaat, zal de Maas zich insnijden en die zal dus terrassen vormen. De kenmerken op dat traject tussen met name Luik en Sittard zijn, we hebben een puinkegel, die wordt ingesneden door de Maas. We hebben een relatief smal dal. Iedereen die vanaf de A2 deze kant op is gekomen, die ziet bij knooppunt Kruisdonk, dan kijk je eigenlijk zo het Maasdal kijk je in. En dan heb je eigenlijk een prachtig overzicht over die terrassen die langs de Maas aanwezig zijn. We hebben hier grindrijke terrassen, weliswaar af en toe met een lusafdekking, of met, eigenlijk hier vooral met lus. En meer benedenstooms wordt dat ook dekzand. Qua archeologie vinden we bijvoorbeeld met name in het dal van de Maas neolithische vindplaatsen. En op het terras vinden we bijvoorbeeld vooral bronstijd, ijzertijd, nederzettingen en Romeinse tijd nederzettingen. En het figuurtje wat u rechtsonder ziet, dat is bijvoorbeeld het deel tussen Borgharen en Itteren, waar bijvoorbeeld ook een hele bekende Romeinse villa heeft gestaan op het allerhoogste punt van het terras. En dat is niet voor niks. Want daar was de villa natuurlijk het meest veilig voor eventuele hoogwaters. Gaan we dan naar de Roerdalslenk. Dat is eigenlijk het traject tussen Sittard en Neer. Dan zitten we in een dalend deel van het landschap. Dat heeft ook tot gevolg dat de Maas daar de neiging heeft om eigenlijk consequent sediment af te zetten in plaats van zich in te snijden. Er komen wel terrassen voor in de Roerdalslenk en dat zijn vooral wat we dan in geologische termen erosieterrassen noemen. Die ontstaan door klimaatverandering, waardoor de aanbod van het sediment minder is geworden en waardoor er toch insnijding door de rivier plaatsvindt. Maar het lange termijn gedrag van de Maas in de Roerdalslenk is afzetting van sediment. En dat geeft dus ook te denken over de natuurverruimingsmaatregelen, waarbij men bijvoorbeeld tot het grind gaat afgraven. Ik denk eerlijk gezegd dat over hele lange termijn dat het sediment toch weer afgezet gaat worden op die grindrijke delen, bijvoorbeeld bij Visseweerd of zo. Een klein voorbeeldje. Nou, één voorbeeldje is bij het Lateraalkanaal West, ziet u rechts op het plaatje. Het rode deel wat u daar ziet, dat is een terras uit het laatste deel van de laatste ijstijd. Dat is het rode deel. Het blauwe deel is dat ook. Dat is de koudste periode uit het laatste deel van de late ijstijd. Dat wordt in geologische termen het late Drias-terras genoemd. En we zien een heel groot geel deel en dat is de huidige Holocene dalvlakte. En u ziet al met al die geulen die daarin aangegeven staan, dat zijn de groene streepjes die u ziet, dat de Maas daar eigenlijk heel erg veel lateraal zich heeft bewogen in de loop der tijd. Dus we zien veel laterale dynamiek. Dat betekent de Maas kan zijwaarts zich verplaatsen en zich zijwaarts gaat hij dan
terrassenranden gaat hij maken. We hebben vooral zandige terrassen in de Roerdalslenk. Qua archeologie zien we heel veel variatie op korte afstand. We zien bewoonbare kronkelwaarden in het gebied. Dat zijn eigenlijk de halve maanvormige bochten die je in een natuurlijke rivier altijd zult zien. En we hebben daar relatief veel restgeulen van de Maas, oude geulen waar de Maas vroeger liep, waar hele mooie vegetatiearchieven in bewaard zijn gebleven. En die worden natuurlijk ook in de archeologie en de landschapsreconstructies veel gebruikt. Ik noemde heel even een kronkelwaard. Wat voor dit plaatje heel leuk is, is dat we zien hier de Maas, eigenlijk in een meer een laagwatersituatie misschien. Die Maas die verplaatst zich, in dit geval heeft hij zich van links naar rechts heeft hij zich verplaatst. We zien helemaal onderin zien we nog grind en grof zand. We zien dan de opbouw van kronkelwaarden in de onderste helft van het plaatje. Ik zal het even met het puntje aangeven, dat is hier. Normaal gesproken wordt het sediment naar boven toe wat fijner. Bovenop liggen zandige kronkelwaardruggen bijvoorbeeld. En die worden met name tijdens hoogwaters, als de Maas in een hoogwaterperiode zit, dan treedt hij buiten zijn oevers, de Maas. En dan gaat hij met name slip en klei en verspoelde lus met name gaat hij afzetten. En je kunt dus verwachten dat op kronkelwaarden die erg oud zijn, dat je dus deze sectie gewoon keurig zult zien. Een heel mooi vulbeeldje van de Vlaamse zijde, in dit geval Eele-Weert. Wat gebeurt er dan als zo'n rivier zich in de loop der tijd verplaatst? Nou, dan maakt hij dus allerlei bochten. Helemaal links ziet u in blauw aangegeven, want dat is een ijstijdterras, ziet u het pleniglaciale terras, zoals het heet. Dat is gevormd ongeveer 20.000 jaar geleden. Aan het einde van de laatste ijstijd begon de Maas zich door het verbeterende klimaat begon hij zich in te snijden. Toen maakte hij eigenlijk een nieuwe dalvlakte op een lager niveau. En dat wordt het Allerheut-terras genoemd. Ongeveer pakweg 13.000, 14.000 jaar oud. Met allerlei kronkelwaardgeulen. Dat zijn de stippenlijnen die u gewoon ziet. Uiteindelijk gaat dan op het allerlaatste deel van de laatste ijstijd wordt het klimaat nog 1 keer heel erg koud in Nederland. Nederland gaat dan terug naar een toendra-klimaat. De vegetatie verdwijnt weer. En de Maas krijgt weer heel veel grof grind en materiaal te verwerken. Dan wordt een nieuw terras gevormd. Dat wordt het Drias-terras genoemd. Een heel grofzandig en tot grindig terras. Met vaak rechte geulen. Dan zitten we aan het begin van de huidige warme tijd, ongeveer 10.000 jaar geleden. Die periode wordt het preboreaal genoemd. Dan gaat de Maas zich pijlsnel insnijden. Pijlsnel in geologische termen. Dan hebben we het over pakweg tientallen tot enkele eeuwen, tientallen jaren, enkele eeuwen snijdt de Maas zich heel snel in. En die vormt dan een hele mooie nieuwe meanderbocht, onder andere hier ook bij Eelen. En dat wordt dan in dit geval het preboreale terras genoemd. U ziet ook, als u goed kijkt, met name hier, dat daar blijkbaar ook een geul gelegen heeft. Want hier is ook een soort van preboreaal terras genoemd, of een preboreale dalvlakte. Archeologisch gezien is dit overigens erg belangrijk, want we weten dat de eerste jagers-verzamelaars in het landschap met name die kronkelwaarden opzochten. Dus als ik hier een archeologische verwachting moet uitspreken, dan zou ik zeggen, nou, ze zaten vooral hier op dit stukje en wellicht hier langs deze prachtige restgeul die er heeft gelegen, en dan met name op de hogere randen. Ga je dan verder in de huidige warme tijd, en dan ga ik even over naar geologische periode, dan zitten we bijvoorbeeld in het Atlanticum, dan hebben we het over 5000 jaar geleden. Dat is de periode dat de eerste boeren hier in Zuid-Limburg en ook in Belgisch Limburg rondliepen. Dan hebben we het over een relatief rustige periode waarin de Maas eigenlijk een soort evenwichtsprofiel heeft bereikt. U moet zich het landschap voorstellen als helemaal bebost, een hele rustige rivier en hele kleiige afzettingen die worden afgezet. En in dat landschap lopen dus de eerste boeren lopen dan rond. Dan gaan we weer terug naar een andere periode en dan wordt de invloed van de mens die wordt geleidelijk aan groter. En dan zitten we in het subboreaal. En dan hebben we dus ook een andere Maas. En we zien dus ook dat die Maas dan steeds grover sediment weer begint af te zetten. Goed. En dan hebben we hier nog het laatste plaatje, het rode deel. En dat is een heel actief deel van de Maas. Waarschijnlijk is dat het Subatlanticum. Met name de riviervlakte tijdens de IJzertijd, Romeinse tijd. En uiteindelijk ook de late middeleeuwen en de nieuwe tijd. En u ziet daar
ontzettende dynamiek van de Maas. En dat heeft waarschijnlijk veel te maken met de invloed van de mens, die dan al behoorlijk bezig is om het landschap naar zijn hand te zetten. Ik noemde al even erosieterrassen. Nou, hier heb ik een schematisch plaatje hoe dat eruit ziet. U ziet hier met boringen is dat allemaal onderzocht. En u ziet hier bijvoorbeeld het terras uit het einde van de laatste ijstijd, het interstadiale terras. Hier ziet u een heel breed deel met een aantal restgeulen, zoals hier deze. Dat is het terras waar als de Maas nog 1 keer die hele koude fase doormaakt. En uiteindelijk hier in het geel en het groen ziet u de Holocene dalvlakte met ook een prachtige, hele diepe restgeul aan deze zijde die helemaal is opgevuld met klei en soms ook met veen en humeuze lagen. En dat is een vroeg Holocene restgeul. Om het verhaaltje compleet te maken, we verlaten nu de Roerdalslenk. We gaan nu de Zandmaas volgen tussen Neer en Venlo uiteindelijk. Dan passeert de Maas natuurlijk eerst de Peelrandbreuk ter hoogte van Neer. In België kennen we hem natuurlijk bij Bree. Een hele mooie stap in het landschap kun je daar zien. Breukwerking, het zuidwestelijke deel dat daalt nog. Maar het peelblok is eigenlijk een beetje blijven hangen. En op dat punt snijdt de Maas zich dus heel erg in. Het Maasdal is daar dus ook enorm smal. En dat betekent dus ook dat we daar eigenlijk nauwelijks erosieterrassen langs de Maas vinden. Want de kans dat die terrassen bewaard bleven is niet zo groot, omdat de Maas zich wel natuurlijk ook lateraal beweegt. Dus het aantal terrassen in dat deel van de Maas is vrij beperkt. Qua archeologie is dus ook de kans op bewaarde vindplaatsen niet zo heel groot, omdat de Maas dat heel snel ook zelf allemaal weer opruimt. Maar de eerlijkheid gebiedt wel om te zeggen dat omdat we daar oude sedimenten omhoog zijn gekomen, dat er misschien wel oudere niveaus eventueel kunnen voorkomen in de diepere ondergrond. Dus als daar ooit grind gewonnen zou worden, dan zou je daar een wat hogere kans hebben op ook veel oudere vindplaatsen, omdat daar het landschap omhoog is gekomen. Dan de Venloslenk, daar weet ik persoonlijk ook het meeste van. Ik ben betrokken geweest bij veel onderzoeken, onder andere in Wel-Aaien, de hoogwatergul, de aanleg daarvan. En we hebben dan het gebiedsontwikkelingproject Ooij-Wansum, wat onlangs is uitgevoerd. En ik wil u nu meenemen naar een aantal plaatjes daarvan. Dit is het actueel hoogtebestand Nederland. In rode kleuren ziet u de hoogste delen in het landschap, in blauwe kleuren de laagste delen van het landschap. Eigenlijk de laatglaciale terrassen, dat zijn in dit geval de gele en de oranje kleuren. Onder andere het Allereu-terras. We zien daar een hele mooie, een oorvormige terras met een hele mooie restgul daar ook in, uit de Allereu-periode, ongeveer 14.000 jaar oud. En u ziet dan in blauw vervolgens een heel breed gebied waar de Maas dan tijdens de laatste periode van de laatste ijstijd heeft gestroomd. Dat is het Driasterras eigenlijk. Dat is dit stuk. En zit je dan pal langs de Maas, dan hebben we het over de Holocene dalvlakte. En dan zien we allerlei diepe geulen die hier bijvoorbeeld stromen en die bijvoorbeeld hier stromen. Ik zal u straks een vegetatieprofiel laten zien wat uit deze geul afkomstig is. Wel-Aaien ligt dan ongeveer hier. Daar liggen echt vroeg Holocene kronkelwaarden, die dus ongeveer tussen de 10.000 en 8.000 voor Christus gevormd zijn. We zoomen even in op Wel-Aaien. Er zijn verschillende werkvakken aangelegd. Dat is verder niet zo heel veel van belang. Ik ga u zo direct een paar plaatjes laten zien die dus met name hiervan afkomstig zijn, uit werkvak 2. Daar komen de vroeg Holocene kronkelwaarden voor van de Maas. Dus tussen de 10.000 en 7.000 jaar oud. En 1 niveau hoger, dat was hier, werkvak 1, hebben we het Driasterras uit het laatste deel, koudste deel van de laatste ijstijd. Nou, hoe ziet dat er dan uit? Dit op het Driasterras. Ik zal proberen het wat korter te houden. Onderin grove afzettingen. Aan het einde van de Driasperiode is het heel erg droog geweest in het Maasdal. Toen zijn er rivierduinzanden afgezet. En die vind je terug als lage landduinen op het terras. En dat zijn ook de plekken waar men later ging wonen toen de hoogwater steeds ernstiger worden langs de Maas. En daarbovenop ziet u een hele mooie leempakket wat is afgezet, met name in het Holoceen, dus in de huidige warme periode.
Wat verder van belang is, hier zit ook bodemvorming in. En dit is ook het niveau waarop we dan de archeologische vondsten met name vinden uit de prehistorie, vooral de late prehistorie. Als u goed kijkt, ziet u dat daar dus bovenop nog steeds een parket ligt. En dat staat er al bij, dat is een post-Romeins zanddek. Oftewel, we weten van dat parket dat het na de Romeinse tijd is afgezet. En u ziet al aan de dikte van dat parket dat dat behoorlijk aanzienlijk is. Dus dat betekent dat de Maas na de Romeinse tijd behoorlijk veel nieuw sediment heeft afgezet op oude landschappen. We zien dus een begraven landschap eigenlijk hier. We zien 2 niveaus. Hier het niveau, het maaiveldniveau uit de late prehistorie. En dit is het huidige maaiveld. Kortom, ontzettend veel afzetting van slib en sediment en daardoor afdekking van archeologische vindplaatsen. En dit is dus ook het natuurlijke gedrag van de Maas, min of meer. Ik noemde net al even die rivierduinen langs de Maas op dat Driasterras. Dat zijn hoge, zandige plekken eigenlijk in het landschap op een hoger terras. En die rivierduinen langs de Maas, daarvan weten we intussen dat die vooral vanaf de ijzertijd heel intensief bewoond zijn geweest. En u ziet hier 2 voorbeelden uit de 2 werkvakken die ik u even liet zien. Wat u ziet, al die zwarte stipjes, dat zijn sporen, paalsporen die door mensen gegraven zijn. En u ziet een heel dicht cluster van allerlei sporen. En dat geeft aan dus dat die terrassen uiteindelijk intensief gebruikt zijn door de mens in de late prehistorie. En dat geldt zowel voor werkvak 1, rechtsonder op het plaatje, als ook voor werkvak 3, linksboven op het plaatje. Dan de Holocene kronkelwaardruggen. Uiteindelijk, als je gaat inzoomen op die ruggen en je gaat daar een datering aan doen, dat kan tegenwoordig, je kunt zand dateren, ik zal u de details besparen. Maar wat dan heel mooi zichtbaar is, is dat je die halve maanvormige ruggen die natuurlijk zijn in de loop, die de Maas gewoon zelf heeft afgezet, dat je ziet eigenlijk aan de hand van de dateringen, u ziet hier de stippenlijnen, die geven ongeveer de ouderdom aan. Dit 12.000 jaar, 11.000 jaar, 10.000 jaar. Dan ga ik naar rechts, dan komt er een kronkelwaardrug die veel jonger is, 7.000 tot 5.000 jaar. En dan zien we hier een nieuwe kronkelwaardrug en die is pas 2400 jaar oud. Dat betekent dat deze kronkelwaardruggen hier aan deze zijde, aan de rechterzijde, dat die uit met name de steentijd dateren. Het middelste deel hier en dan met name het bovenste deel dateert uit het Neolithicum. Dat is de periode waarin de eerste boeren rondliepen en waarvan we dus ook de sporen op deze kronkelwaardrug hebben aangetroffen. En dan zien we hier, dan gebeurt er blijkbaar een hele tijd heel weinig in de Maas, dat was die stabiele periode. En dan zien we hier in de ijzertijd een nieuwe kronkelwaardrug ontstaan. En dat is niet voor niks. Nou, toch even een plaatje met wat vondsten. Wat kun je aantreffen op dit soort kronkelwaardruggen? Nou, bijvoorbeeld vuursteenconcentraties, aardewerkenconcentraties van de vroegste boeren en bijvoorbeeld ook prachtige vuurstenen bijlen, zoals we hier rechtsboven zien. Die werd bij een testvak aangetroffen. En dit zijn dan de pijlpunten die bijvoorbeeld jagers en verzamelaars toen gemaakt hebben. Ik liet u daar straks ook even een diepe geul zien langs de Maas. Die zijn van groot belang om ook tot een landschapsreconstructie te komen. Want in die hele diepe geulen, daar waait het stuifmeel in van alle bomen en gewassen die in het landschap staan. En als je dus dat stuifmeel, dat fossiele stuifmeel gaat onderzoeken, dan kun je dus ook reconstrueren hoe het landschap er heeft uitgezien gedurende de afgelopen 10.000 jaar. Nou, en dat ziet u hier aangegeven in de curve. We zien hier in groen het stuifmeelpollen van bomen. En dan ziet u al, met hier de dateringen erlaast. En hier ziet u de dateringen in voor Christus staan. Eigenlijk een hele lange periode in het vroeg Holoceen is het landschap helemaal bebost geweest met bomen. En zien we eigenlijk vooral boompollen. Maar dat begint te veranderen op het moment dat de eerste boeren Nederland binnenkomen in Zuid-Limburg. En dan vinden we voor het eerst hier in rood, zien we het stuifmeel van granen treffen we aan in de sedimenten. En dan gaan we uiteindelijk naar de bronstijd. Dan zien we dat in de middenbronstijd geleidelijk aan het landschap ontbost begint te worden. Het aandeel van boompollen dat loopt terug. En we zien het aandeel van cultuurgewassen zien we sterk toenemen. En dat zijn in dit geval de rode pollen natuurlijk, maar ook bijvoorbeeld pollen die duiden op heidevelden. En die kunnen duiden op overexploitatie van het landschap, eigenlijk in de middeleeuwen. Dus gedurende de hele lange tijd is de Maas een sterk bebost gebied, maar in de loop der tijd verandert dat.
Hier de introductie van graanteelt, ongeveer 4365 voor Christus. En hier, na 1500 voor Christus, sterke ontbossing in het Maasdal. En als u bedenkt wat dat voor gevolgen heeft, ook voor de stabiliteit van hellingen in het Maasdal, dan begrijpt u nu waarschijnlijk ook waarom er nu vanaf dat moment veel meer slib in de Maas terechtkomt en waardoor de Maas op een gegeven moment sterk omhoog begint te komen, omdat er veel meer slib wordt achtergelaten. Ik moet dat gaan afronden. Het Maasduingebied, deze wil ik wel graag nog even laten zien, want de effecten van het geleidelijk omhoog komen van de Maas zag je perfect in Wansum. We zien hier vuursteen uit het vroeg- en midden-Mesolithicum op een laag niveau. Dan komt er sediment overheen. Dit is ongeveer het Neolithicum. Dan is er nieuw sediment afgezet en op dat niveau vinden we dan sporen uit het Neolithicum. In dat geval is dit de Wil-Aaien. Dan gaat het landschap nog meer omhoog. 1500 tot 500 voor Christus, keramiek en sporen uit de bronstijd en de ijzertijd. En dan de huidige periode, uiteindelijk keramiek en sporen uit de middeleeuwen en nieuwe tijd. En nu moet dit landschap was dus ongeveer in het Neolithicum. Nou, een hele set geulen bij Wansum. Deze wil ik specifiek even noemen. Dat zijn 2 hele diepe geulen waarvan ik dacht bij aanvang van het onderzoek dat ze wel uit het vroeg Holoceen zouden dateren. Niets bleek minder waar. Deze hele grote geulen zijn gedateerd en dateren uit uiteindelijk de beddingsafzettingen 1600-1800 voor Christus, oftewel de bronstijd, late bronstijd. En de C14-datering van de vulling is ongeveer midden ijzertijd. En dat betekent dus heel veel dynamiek van de Maas tijdens de ijzertijd. Nog een geul, eveneens late ijzertijd. En dat betekent dus dat de Maas hier letterlijk de binnenbocht heeft genomen vanwege een zeer hoge afvoer die op enig moment in het landschap zich heeft voorgedaan. 7 meter diep zijn deze geulen. Kronkelwaardgeulen hebben we ook vlak langs de Maas uit de vroege middeleeuwen. Uiteindelijk kwam het landschap omhoog. Het post-Romeinse dek is gevormd. U ziet dat bultje wat u daar ziet is een afgedekte kronkelwaardrug. En na de Romeinse tijd zien we dus eigenlijk een heel dik dek met waar heel veel sediment is afgezet. Conclusies. Het gedrag van de Maas verschilt per tektonische eenheid. Ik heb de 4 eenheden heb ik net even geschetst. We zien laatglaciale erosietassen langs de Maas. We hebben een Holocene dalvlakte met landduinen, met maasduinen. We zien veel laterale dynamiek in het Holocene dal. We zien veel restgeulen die van belang zijn voor de natuurlijke landschapsreconstructies. We zien geleidelijk menselijke invloed al in het Mesolithicum en het Neolithicum. En ontbossing met name vanaf de middenbronstijd, 1500 voor Christus. En uiteindelijk een fors toenemende maasdynamiek in de late bronstijd-ijzertijd met de vorming van die hele grote diepe geulen die er doorheen schieten, 7 meter diep. We zien bewoning die verschuift naar hogere terrasniveaus, met name naar de duinen op het Driasterras en hoger, want de huidige bewoning zit op een nog hoger terras. En we zien de afdekking van het landschap doordat er een post-Romeins dek vanaf de 4e eeuw wordt afgezet. Daar wou ik het bij laten. In een heel kort bestek heel veel informatie. Als u het allemaal rustig wilt nazoeken, dan kunt u deze publicatie downloaden van de site van de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed. Daar staat onder andere een hoofdstuk in van mijn hand, maar daar staan ook heel veel hoofdstukken in die de hele archeologie van het Maasdal, van het Mesolithicum tot en met de nieuwe tijd, de nieuwe ovens laten zien. Daar wou ik het bij laten. Dank u wel voor uw aandacht. Leo. Hartelijk dank, Leo. De basis is gelegd, kunnen we denk ik wel zeggen. Ik hoop het. Ja, het is zeer fascinerend de steeds veranderende maasdynamiek te zien. En de relatie met de menselijke invloeden. Misschien dat er kort 2 vragen gesteld kunnen worden als die er zijn. Zijn er microfoons in de zaal eigenlijk die de vraagstellers kunnen... Daar is een microfoon. Aha, prachtig. Zijn er vragen? Ja, daar iemand. Waar? Daar, links en daar. Ah ja, ja.
Ja, meneer, ik heb hier de microfoon voor u. Goedemorgen, ik ben Willem Schreurs en ik heb een vraag over uw presentatie. Dank voor uw presentatie die heel helder en heel boeiend was. Vooral met de focus op de benedenloop van de Maas. Mijn vraag heeft meer betrekking op het Ardennengedeelte van de Maas, fysisch-geografisch. En met name de bergingscapaciteit die dat fysisch-geografisch misschien heeft of niet heeft. Uw plaatje was helder, de Maas is een optelsom van zijrivieren. Als je naar het Ardennenmassief kijkt, zie je daar een aantal forse rivieren met heel veel energie, zoals u aangaf, met heel steil curveverloop. Dus daar gebeurt veel, daar komt veel water, stijgingsregens, wat daar uitregent. Maar daar komt ook veel geweld bij vrij. Dat hebben we achterliggende zomer gezien in het Waalse gedeelte. En mijn vraag is, hoe is de fysisch-geografische bergingscapaciteit van dat Ardennenmassief? En hoe zou je die dynamiek en die wilde, energievolle rivieren, hoe zou je dat wat kunnen milderen? En zou bijvoorbeeld het hoogveengebied, de Hoge Venen, niet als een soort spons kunnen werken om dat geweld te dempen? Zou u daar iets over kunnen vertellen? Wat daar aan kansen en mogelijkheden zou liggen? Ja? U stelt eigenlijk 2 vragen. Wat is de natuurlijke bergingsdynamiek in de Ardennen? Die is relatief beperkt. Hoe komt dat? De Ardennen bestaan uit vrij dichte kleigesteenten die metamorf zijn en waar maar een hele dunne bodem op zit. Dat betekent als het een tijd lang regent in het Ardennenmassief, dan raakt die bodem die op die dichte kleigesteenten die raakt heel snel verzadigd met water. En dat water komt op enig moment naar beneden. En dat zal natuurlijk ook versneld gaan als bijvoorbeeld de hellingen ontbost zijn bijvoorbeeld, of als daar veel akkers liggen. Dan kan dat water heel snel in hele korte tijd dan natuurlijk de hoofdrivier bereiken. Uw tweede vraag was of het mogelijk is dat het hoogveengebied bij Barak de Frituur, neem ik aan, bedoelt u, of dat voldoende zal zijn? Nou, ik denk het niet, eerlijk gezegd. Want dat is maar een heel beperkt deel van het hele grote drainagegebied van de Maas. Dus als we zo'n lage drukgebied zoals we vorig jaar hadden, pal boven de Ardennen hebben liggen en overal in de Ardennen plenst het, dan is het onvermijdelijk dat je dan een extreem hoog water gaat krijgen. En zeker met, zoals we het vorig jaar hebben gezien, dat is natuurlijk ook in het verleden wel eens voorgekomen. Maar ik denk dat het heel lastig gaat zijn. Op een gegeven moment moet je ook als mens accepteren dat er perioden zijn waarin het weer zodanig extreem is dat de rivier, het natuurlijke gedrag van de rivier is dan om het af te voeren en om omhoog te komen. Maar wanneer ontstaat het probleem? We hebben het hele Maasdal volgebouwd met huizen, ook op locaties waar in het verleden ook al de rivier heeft gestroomd. En ook bijvoorbeeld in Duitsland, dat dorp wat daar bijna weggevaagd is, dat is gewoon op de binnenbocht van de Aar was dat gebouwd. Dus op het moment dat jij je huizen neerzet op delen waarvan je weet dat ze in het verleden alles overstroomd zijn, dan is het niet de vraag of het gaat overstromen, maar wanneer gaat het overstromen. En de overstromingsfrequentie, daar wordt natuurlijk op dit moment daar worden nu plannen op gemaakt. Hè. Die wil de mens zo beperkt mogelijk houden. Het is pas een probleem op het moment dat het water te hoog komt te staan en in de huizen staat natuurlijk. Maar we zijn als mensen een beetje losgezongen van het natuurlijke landschap. En we realiseren ons niet. De Maas in 1995 was niet anders dan de Maas in 1926. Of de Maas in 18 zoveel, of de Maas in 1643. Dit is allemaal een keer eerder gebeurd. Dus we kunnen leren van het verleden. Dat is misschien ook een beetje de boodschap misschien. We kunnen leren van het verleden voor de inrichting van het landschap van de toekomst. Ik denk dat dat een belangrijke vaststelling moet zijn. Hartelijk dank. Er was nog 1 vraag. Ergens ver weg, geloof ik. Zie je maar die? Ik heb hier nog een vraag. Ah, ja, prachtig. Ik keek vooral uit naar dit stukje, als fysisch geograaf zijnde. En dank u wel voor de heel boeiende uiteenzetting. Nog even een vraagje in verband met de pollenanalyses. Dus blijkbaar waren de eerste graanpollen 4300 jaar geleden gedateerd.
4365. Oké, dankjewel. Tenminste, in Wel-Aaien. Er zijn Ja, ja, locaties, moet ik zeggen. Hè, als je heel dicht bij een nederzetting zit, dan kun je ook oudere... als je bijvoorbeeld dicht bij een lineaire bandkeramiek nederzetting zit. Ik weet bijvoorbeeld bij Vlodrop, dacht ik, in de buurt, daar zijn al aanwijzingen dat er in het Mesolithicum rond 5000 voor Christus al dingen gebeuren in de vegetatie. Hè. Dan begint men al bijvoorbeeld loof te kappen van lindes en van iepen om aan het vee te voeren. En dat kun je terugzien in de pollencurves. Dat is toch op dat moment nog geen graan aanwijsbaar in de pollencurves. Maar ik weet dat in ieder geval hier bij Wel-Aaien hebben we het voor het eerst kunnen we aantonen dat het graan ook geteeld is. Want de Neolithische boeren die namen hun graan mee, ook vanuit waarschijnlijk het Rijnland. Dat is nog niet helemaal zeker of het het Rijnland was, maar waarschijnlijk het Rijnland namen ze mee hier naartoe. Dus als je graankorrels vindt verkoold in je archieven, dan weet je dat er graan aanwezig was in de nederzetting. Maar of het ook geteeld was en of er ook akkers waren, daar zeggen de pollen je iets over. Graanpollen heeft de neiging om binnen de aard te blijven zitten. Dus graanpollen verspreidt zich niet ver van de akker. Okay. Dus op het moment dat je het graanpollen vindt, dan weet je dus dat de akkers in de buurt moeten hebben gelegen. Daar heb je al mijn vraag al grotendeels beantwoord. Want dus ik vroeg me dus af, inderdaad, hoe belangrijk de veranderlijke windrichtingen zijn. Glaciale, tussenglaciale natuurlijk. Maar ook, hebben jullie ook vergelijkingen bijvoorbeeld met het Rijnland of de Schelde? Zijn dat dezelfde dateringen ongeveer? Oké, ik hou het heel kort. De Neolithische boeren hebben zich van zuidoost naar noordwest verspreid. Dus de kans is heel groot dat als je een Neolithische nederzetting in het noordwesten hebt, dat die dus een jongere datering zullen geven dan die in het zuidoosten. Heel hartelijk dank, Leo. Het is duidelijk van belang het natuurlijke gedrag van de Maas te begrijpen. En we hebben het inzicht gekregen dat misschien wel niet de Maas het probleem is, maar de mens. En dat zal een thema zijn wat gedurende de komende lezingen verder naar voren zal komen.